achter de vleugels van de startauto. Andermaal een bijna onmogelijke koers om te voorspellen. Heerlijk natuurlijk het open karakter ook weer van deze koers. Met een favoriet op €4,40. Idonia Kingly met Niels van der Tol. En de auto is met de paarden op circa 150 meter van het startpunt. Nog 100 meter. 50 meter. Start. Paarden onderweg en op weg naar de eerste bocht. Een geweldige strijd om de leiding waarbij drie paarden erom vechten met aan de binnenzijde dan. Terwijl Ruud Pols op achterstand raakt met zijn Lovely Luna Levy. Aan de binnenkant Go With The Flow in het tweede spoor. Daarnaast de King Fanatic. En achter King Fanatic komt dan door op de derde plaats zo te zien Lars Charisma. Die passeert daarbij paard nummer 1 Idonia Kingly. En zo worden de posities gekozen. Zijn het op dit moment dus even de leerlingen die de lakens uitdelen. Ze hadden ook de eerste 5 startposities. En Jimmy Snyder drukt door met zijn King Fanatic. Op de tweede plaats nu Go With The Flow. Eerste paard aan de buitenkant is de opkomende Lars Charisma. En die heeft aan de binnenzijde naast zich paard nummer 1 Idonia Kingly. Dat is het leidend kwartet. Terwijl we behoudens Lovely Luna Levy dus alle paarden prima op gang hebben gekregen. En we komen in de rechte lijn voor de tribune. We zien verder weg in het veld zo te zien de Van der Zwaan kleuren met paard nummer 5 Madison Fair. Ligt er mooi in. En achter Madison Fair aan de binnenzijde Kelly Beukenswijk. Met dichterbij bij nummer 8 Ladies First en Koraal. En achter Koraal is er aansluiting voor Johan Kloppenburg met zijn Kira Blue. En de deelnemers die gaan dan weer langs het paviljoen van Noord-Jongeland door de Green Art Production bocht met aankop van het veld die King Fanatic. King Fanatic lengte of anderhalve voor op de tweede plaats. Dan Go With The Flow. Maar er komt wat reactie in het veld. Want Mats Wester die laat nu zijn Madison Fair los. Paard nummer 5. Toch wel een paardje dat voor hetere vuren heeft gestaan. En die komt nu met een grote stappen naar voren. Tot schuin naast de koploper. En dat is nog altijd die King Fanatic met Jimmy Snyder. Een gigant van een outsider. Die hier het veld de weg wijst. En op de tweede plaats is uitgekomen Madison Fair. Die zou zelfs nog even de luxe van een ruggetje kunnen genieten. Want Go With The Flow valt wat terug. En vanuit het achterveld. Ja, moeten ze er nu omheen? Komen ze ook wel wat naar voren onder aanvoering van Kelly Beukenswijk die door Thomas Bos nu naar de derde plaats wordt gestuurd. En vanuit de start van het veld melden zich ook daar die Ladies First en Koraal. Spel gaat overduidelijk op de wagen, maar aan kop van het veld gaat die King Fanatic nog altijd verbluffend goed door. Op de tweede plaats, galopade van Kelly Beukenswijk in derde stelling. Op de tweede plaats met een ver springt eruit. Uitgeschakeld paard nummer 7 galop. Ver voor de paarden, die King Fanatic. En nu wordt het bidden voor de finish, denk ik. Voor Jimmy Snyder. Heeft een gigantische voorsprong. Paard nummer 5 galop. Koraal als mede ook paard nummer 8, Ladies First. En die zijn allemaal in de achtervolging op die koploper King Fanatic. Maar die lijkt hier voor een geweldige stunt te gaan zorgen. Opgefrist van het korte banen. Wat kan dat toch een paard veranderen? Heeft hier een gigantische voorsprong. Daarachter dan hebben we de strijd voor de plaatsen. Waarbij vanuit het achterveld Kira Blue ook nog mee is gekomen naar voren. Maar het is helemaal alleen King Fanatic. Waar komt dit vandaan, zegt met Jimmy Snyder. Met een straat voor de concurrentie. Wint het hier met veel vertoon van macht. Op de tweede plaats staan die Ladies First. Derde is Kira Blue. En vierde, paard nummer 9, Koraal.